Welkom bij aflevering 26 van Heunische. Ik ben vanmorgen eerst naar de huisarts geweest. Hij zei, ik heb je al een tijdje niet meer gezien. Dat klopt, ik ben ziek geweest. Wat stinkt dat, ze zien iets in het was, man. Weer trekken we te strijden, van rood, zwart en groen. Ik heb het niet gezien, ik was er ziek van. De vechtlus ontbreekt. Winnen moet je willen. Die limbo's van MVV, die hadden er wel goed in de gaten. Die vochten voor iedere meter. Eentje tot zelf in de bus. Maar dat was het naar mij, met een lat. Wat een held. Met een wapenstok en zijn schild. Slechte reclame, MVV Maastricht. Met schilden en wapenstokken. Zo ontvang je je gasten er niet. Er is ook nog een liedje van. Wie schön ons Limburg is, vergis toch niet nimmer. Nou, zo schön was het niet. Ik heb gehoord dat André Vieux voortaan bij zijn concerten ook de ME in gaat schakelen. Goh, we zullen die vals gaan spelen. Gauw vergeten. De putje. En gauw naar de vrijdag. De thuiswedstrijd tegen Fortuna. En strijd willen we zien. Favoriete spelers, Golla en Magali. Tegenstander Fortuna. Dat gaat niet zo lekker bij die flaaie club daar. Puntenverlies en de trainer ontslagen. Sunday Olysee. Ik dacht altijd dat het een ijsje van McDonald's was. Lut voor het thuispubliek maar eens zien. Dat we een team zien. Dat had wel werken voor elkaar. Die spelers hebben vrijdag een hoop goed te maken. Je kunt er niet altijd de trainer en de staf de schuld geven. Dat vind ik wel erg makkelijk. Lut zien dat je als ploeg de baas bent. Je zult zien dat we van die laatste wedstrijd geleerd hebben. Dat het nou wel goed kan gaan. Ja. Ik verwacht wel dat we met 3-0 gaan winnen en dat het knallen werd. Ons gewezen keeper Joshua Smit, we wensen je veel sterkte met je armbreuk. Van de week kwam er een Lilliputters vrouwtje bij mij in de winkel. Ze zei, ik heb zo'n last van mijn liezen als ik veel gelopen heb. Ik zei, ik help jou er wel vanaf, meisje. Heb ik ze op de toonbank gezet, heb ik met een scheur veel onder haar rokken geknipt, toen weer op de grond gezet. En ik zei tegen haar, lopen ze een stukje. Ze zei tegen mij, ik voel niks meer, wat heb je gedaan, zei ze. Ik heb mijn randje van je luizen afgeknipt.